Ik ben dus avond op zondags in de Vastelovensboemel door Parkstad. En dat kunt verzinnen in Heerlen in het theater. Nou zullen we misschien zeggen, is er nu weer een Heerlen. Maar ja, het klopt, het verzint hij omdat we bij de Kniepa Ploemavond zijn. Dus dat is muziek uit Heerlen, dat is muziek uit Kerkroo. En het zijn liedjes van de herauten, liedjestekst van 60, 70 jaar oud, die nog immer in gans Parkstad metgebleerd werden. Dus daar vervangen we dat we dat is een niet mochten missen. We gaan eens kijken wat zich alle nu deed. De harmonie toch uit Welte is hij. De Philomeen van Chevet met. We gaan er een geweldige avond van maken. Veel spaß! Hinger, ik zit nu de TOG, die zijn met de soundcheck bezig. Maar we gaan eens even luisteren Hinger in de kleedkamers bij Esther Wetzel en Arno Dekkers, wat die alle nu van plan zijn. Ik ben er jans fertig voor. Hast ze het leuke wietsen op lager? Nee, dus je moet alle nu improviseren. Maar wat mij op dat moment valt, dat prachtig troes. O jee, want we dat maar aankennen. Ik geloof daar trouwens niks van. Nee, jawel, is dat wel echt zo. Ja. Ik zag hem maar een jaar tegen en achteraf denk ik, wat zag ik er alle nee. Maar ja, joh, dat is wel vaak het leukste. Nou ja, en volgens mij hadden ze maar goed gefloept, wat ze ook deed. Ja, de kind misschien wel een beetje vertellen. Ik bedoel, even vertellen het net weer. Wat is een beetje de rol van Ug, van Arno en van Dich? En dan had ze Hans van der Log van de Wingbulen, de presenteert, of wie moet er voor dat zien? Ja, we hadden de Kniepa Ploemshow hadden we van je maat. En eigenlijk doen we ja niet met. Voor zitten je dadelijk in de zaal. En dan wel het toeval dat vuur dan de uitgeloten zijn die dan de bühne opdarven om met te doen aan de Kniepa Ploemshow. Dus dat zijn er Arno en ik. Dan wel een andere hoedanigheid. Ik kom net als het eerste dadelijk de bühne op. Ik transformeer me dadelijk nog met een pruik en een bril en een stom gezicht. En dan ja, moeten we er iets van maken. Oké. Nou ja, verwens je dich veel lach toe deze avond. En dat kunt wel goed, lijkt me. Ja, met als zanger en John wel, dan kunt dat doen. Ja, en toch is de gerust aan de Arno. Ik zal hem de gerust doen. Arno, de kies de gerust van de Freds. Weet je wel, Pelt. Ja, dat je het zingen. Ja, dat je het liedje zingen van de Kniepa. Ja, dat kan die. En moet maar je draait er stoorhand van je zingen. Dat is toch je regie aanwijzingen, hoor. Kan ze knippen. Nou ja, Kniepa Ploemavond, dat wil ook zeggen dat 2 korpsen hij op de bühne zitten. Dat is de TOG uit Welte. En dat is de Philomeen van Chevet. En met Tom Feijen van Welte, Kalle van Hoe. En Tom, het is eigenlijk bij u allemaal begonnen. Ja, in 2011 om precies te zien. Zijn we begonnen in Welte met de Lange Jan en de Schoenkerwals aan het verloten arrangeren. De originele manuscripten van Jan Telen. Wordt Kniepa zelf nog wat ingezongen in de studio in Münstergelen. Hand voor gemak. En dat wordt een succes. En het jaar daarna zaten we in het cultuurhuis. En daarna in het theater. Ja, en het verdient dit nu voor de 8e, nu in de 10e keer? 10e keer in het theater, ja. Dat is vervelend, die de Java-kerk was er door ik heen aan het zingen. Maar ik vind het toch wel goed verstaan. Ik verwens je dich alle succes met die jongen in Welte. Heel veel plezier dadelijk, hè. Ja, kunt goed. Hallo. Hoe gaat. Welkom in Heerlen. In Kerkroo zeggen ze hoe gaat, in Heerlen zeggen ze hooglustigheid. Dat is al een heel belangrijk verschil, merk ze. Hooglustigheid, er zit deze avond hij in Heerlen om de Kniepa Ploemavond mee te maken. Wie vult het zo op Heerlijkse eerd? Ja, dus de derde dag op rij dat vrij zit. Dus we zijn al een beetje gewend dat voor de hele dus zijn. Dus dat is schön. En voor andere zin in. En natuurlijk is het net immer hetzelfde als wie in Kerkroo. Dat snap ze wel. Maar ja, het is wel heel erg goed dat het zich zo gevuld in Heerlen. Want ja, dat is voor een van Kerkroo natuurlijk net zo normaal. Maar dat is goed voor ons zelfvertrouwen. Dankjewel. We doen het samen vieren van vastelovend. Dus Heerlen en Kerkroo samen. Kijk, dat is een spirit natuurlijk op deze Kniepa Ploemavond, want we gaan niet meer choqueneren, onderling, we gaan het samen vastelovend vieren. En we gaan nu zomaar Nicolas de Eerste, stadsprins van Kerkroo gesproken, houd hem in de gaten, dit is een ras echte Weertse. Veel plezier!
Nou ja, de loopt hij natuurlijk zo'n beetje tegen de hooglustigheden op en niet de minste. Want neven mij staat nu de prins van Heerlen, staatsprins Rick I. Nog een paar weken in functie en dan al zo'n hoogtijavond wie kniepaploem. Rick, wat stelt ze zich ervan voor? Ik stel ervoor van een avond met veel cultuur, zeker van Heerlen en van Kerkrade. En een hoop muzikale ondersteuning. En voor de rest laat ik me verrassen, ik ben er nog nooit geweest. De best nog nooit geweest. Nou, dat is dan misschien toch wel het beste recept om een hele leuke avond te beleven. Mensen die van Kerkrade, Nicolas, daar staat hij juist een paar meter weer. Of had hij zich alweer voet gemaakt naar boven, dat weet ik niet. Maar ik neem aan dat u al kent en maakt er samen een schone avond van. Ik ga het zeker doen, we hebben elkaar een paar keer ontmoet, dus dat gaat vanavond ook weer gebeuren. Ik heb het helemaal goed, dankjewel. Veel spaas! Dank. We hadden al natuurlijk gekald met Tom Feijen van de TOG. En neven mij zit René Stervens en die vertegenwoordigt de Philomeen van Chevet. En die doet eigenlijk met vanaf dat hij in de Schouwburg de gecombineerde kniepaploemavond had. Dat klopt wat ik zei, René? Dat klopt, Fred. Precies. Ja, 2014 zijn we begonnen. Met 2 enthousiaste muziekverenigingen, 2 enthousiaste zangers. We nu nog zo, toen best al van het begin af aan erbij. Maar ja, een geweldige ambiance. En mensen nu precies winnen 1000 lui met zingen, schonkelen. Ja, dat is toch heerlijk. Ja. Hou er veel problemen om de jongens en meisjes en de manslui en de vrouwlui van de Philomeen over de brug te krijgen? Nee, dat is me meegevallen. Ik hou ook gedaan door corona van, ja, dat jij erin wilt wel werken, maar jij erin... Ook van tevoren, dus bij de aanvang, wie voor begosten? Oh nee, voor kniepaploem, maar jij erin wel super gemotiveerd, ja. Oké, want het is uiteindelijk een beetje uitwedstrijd voor u, maar dat deed geen ping. Nee, het is een uitwedstrijd met thuismuziek. Ja, zo klopt dat. En het is soms een gelijkspel, soms wint er in en soms wint er anger. Wie wint is een oven? Wij winnen allebei. Maar. Dat is het allerschönste. Het is allebei vastelovend en ik denk dat Heerlen en Kerkrade vastelovend is. En dan mag ruig op 2 plaatsen gevierd werden. Ik ben het gans met de eens, René. Dankjewel. Hè. Veel spas nog. Hey, en wie vingen de dames het? Hey, op de kniepaploem. Werden ze nu eens verlegen? Kerkrade meisje, die verlegen werden. Dat zie je toch net. Vind je het leuk? Ja, zeker. Ja. En is het lastig te spelen, die liedjes, of door je dat met 2 vingers in de naast? Nou, dat wil ik nog maar niet zeggen, maar na al die jaren dan gaat het wel goed. Allee, het klonk fantastisch in ieder geval. Ja, gang ik maar hier op de lamp schudden, het is pauze. Hè? Hey, de nuurtjes, ja, ik zal er vanaf blijven, want het pak past toch al net. Maar had ze een leuke avond? Ja, geweldig, super geweldig. Heel erg leuk. Ja, heerlijk allemaal liedjes die ze kunnen met zingen. Ja. Maar dat is toch niet de eerste keer, hè? Nee, dat weet ik niet wieveelste keer. Hey. Nee, ik kom hier heel lang. Ja. Santé, dan veel plezier nog. Ja, dank. Doe ook. Hey, Trudy en Wim, die komen dus uit Bezel. Die wonen wel al heel erg lang in Heerlen. Maar dat is dus... dat zijn geen winkbulen van huis uit, maar die komen toch naar zo'n avond wie deze avond. Wat vind je ervan? Heel leuk. Eerste keer? Nee, het is niet de eerste keer.
Dus er zit erop teruggekomen, omdat Wim wil. Omdat we het nog eens een keer wil je metmaken. En om in de stemming te komen. Oké, ja, want nog een week of bouwveer en dan is het zoiets. Hè? Ja. Hey, amuseer dich nog. Pascal en Henny, en die hoort er wel van een beetje carnaval. En steeds zijn zo chic met die rode wien. Is het leuk? Het is zeker leuk. Ja. Okay. En Henny, wat vind je ervan? Ja, geweldig. Ja, vooral die Frits, hè. Ja, nou ja, ik wil hij niks meer aan afdoen. Ik denk hij had zich verstopt achter de Marco. Maar de vrouw van Frits, die zit naast mij. Hè? Ja, daarom, want het had zich verstopt. Hoor. Veel plezier nog, schat. Zeg, de dames zijn druk aan het vertellen. Mogen ik even een vraag stellen voor RTV Parkstad? Is een kerkroog te ontvangen? Ja, daarvoor word ik op en zoek. Ik denk, moet even een kerkroogmeetje moet ik kallen. En ik ga het beet nu. Vind je dat schon? Ja, zeker, is Jans schon. Ik ben wel geboren in Heerlen. Nou ja. Maar daar ben ik maar een paar dagen weer en toen meteen hup naar Kerkroog. Eeuwig zingen. Wie vindt hier het, mevrouw? Geweldig. Hartstikke leuk, ja, leuk. Ik geloof niet dat ze veel kritiek durven te uiten, maar dat is natuurlijk omdat ze een Heerlen zijn. Ja. Nee? Over kritiek? Nee, is toch allemaal prima? Is toch allemaal goed? Huur je dat? Zult u Heerlen de nächste keer zo voor mijn Kerkroog, hè? Zo is dat. Ja. Ja, dank u. Met muziek geht het samenwerken goed, wat tussen Heerlen en Kerkroog. Hey, veel plezier nog. Ik stond hier bij een van Los Papas, dat is ook wel aan hem te zien, want hij is nog helemaal goed. Oké, maar die had er hele slager van dit jaar gewonnen, dus die lopen al 2 weken te blinken. En ik vroeg me af, die had natuurlijk de laatste moderne hit, wat die nog van die oude leemliedjes van deze avond vingen. We zingen eigenlijk alles van die oude leemliedjes met. Zo is dat, hè? Als ze in Heerlen geboren en getogen is, dan kent ze allemaal. Zelfs die van Kerkroog kennen we. Maar dat zijn toch hele leuke. Ja, dat is het leuke. Ik denk maar, kosten voor een zo'n liedje schrijven wie er wil dat kost of wie er Nicola dat kost. Ja, eigenlijk wel. Want laat ik zeggen, Wil schreef eigenlijk over het schöne van Heerlen. En Nicola schreef eigenlijk een beetje op het randje. Wat ze met de handjes... Beetje ondeugend, hè? Beetje ondeugend, ja. Maar dat toch ook wel heel erg leuk, hè? Ja. Hey, ik zou zeggen, had nog juist hier om een tweede pilsje te halen en veel plezier nog. Adieu, man. Adieu, man. Wir hauen heben Honderstrahl mit alle Straße Köln. Noch werden kommen Forscher haben, da laufen wir mal Wellen. Ihr seid ihr nur der Hand hoch, wo jeder Tore fest. Ja, der wo Jakobs Randen fand, da wo ihr laufen fest. Gib, en hade led och tjej. Der Hahn ist sexy, kann ich